Actrice Jocke Tjalsma wie een goede vriendin van Verhoef en het een soort met hem gewerken. Ja, ik was zo'n 20 toen ik mijn eerste film met hem. En ik ben altijd in contact met hem bleund, ja. Ja, zo'n amabele man wie het. Hij was empathisch, hij was altijd enthousiast. Hij woe wat. En ja, dat is prettig om je heen te hebben. Filmmaker Mirjam de Wit leerde Verhoef kennen op een set van Nienke. Hij was een soort van mentor voor haar. Mirjam de Wit het een soort van Verhoef leert. Nou, één ding wat me heel erg bijbleun is, wat hij me eerst vertelde, dat we eigenlijk na Nienke vertelde hij van, als je een filmmeidje willen die had echt meest kan raken door het hele verhaal, dan moet je hem eigenlijk zo lokaal mogelijk meidje. Dus zo specifiek mogelijk en zo, nou ja, eigenlijk zo vol mogelijk op één plak in één cultuur die je kerst. Dat spreekt volle meer aan dan een soort van algemene filmmeidje. Verhoef wie een lemster, een echte lemster. Het inspireerde Wietse de Haan tot dit gedicht. Van Pieter. Een zoon van Lemmer is verstoren. De film van zijn leven is nou clear. De regie die hij in handen hield, het hij aan oren joon. De Lemsters horen van feesten, waar het gaat om de Lemster Wieken bij Gelieks. Het scootjesielen, dingen die wij vanuit de Lemmer belangrijk vonden, daar wie hij aanwezig. Je kon hem treffen in de Wildeman, heerlijk achter een pilsje en geniertje van smoute verhaal die Lemsters natuurlijk horen kennen. De Lemster humor, daar houdt er van. Voor mij is het echt een stuk geschiedenis wat ophoudt nou te bestaan. Ja. Dat is het, de geschiedenis houdt op. Ja, de geschiedenis houdt hier. Bij mij, voor dit stuk houdt het nou op. Ik was juist hier thuis en toen zie ik dingen op televisie en toen dacht ik meteen, ach ja, nee, dit is net meer voor Pieter.